Goedenavond, welkom hier bij Volkssterrenwacht Urania, welkom op deze livestream. Deze keer niet vanuit de studio's, of de studio, ik moet niet gaan overdrijven, de studio op de Volkssterrenwacht, maar van bij mij thuis. Heeft een aantal redenen, maar laten we maar gewoon hopen dat mijn internetverbinding het een beetje goed doet, dat hier alles een beetje min of meer vlot gaat verlopen. En u bent in elk geval ook al bedankt om in elk geval nog te kijken, want het is een beetje een rollercoaster geweest in zekere zin. Dan is het weer vertraagd, dan ging het weer wat sneller, dan ging het plots een heel stuk vroeger gebeuren en dan werd het weer 2 uur uitgesteld. In elk geval, het ziet er naar uit dat het nu wel degelijk gaat doorgaan. En laat ons maar meteen overschakelen naar de beelden van NASA TV. Dan kan ik met NASA TV op de achtergrond, de klank die je daar ook een klein beetje hoort, al een beetje vertellen over wat er gebeurd is en vooral over wat er misschien niet gebeurd is. In elk geval krijgt u hier zicht op de controlekamer van Intuitive Machines, daar waar dus heel de afdaling en landingsprocedure gevolgd wordt. Je ziet dat ze daar in een grote cirkel zitten. Het zou naar het schijnt een beetje geïnspireerd zijn op de bridge of the Starship Enterprise, weet u wel, uit Star Trek. Maar goed, dat is een klein en onbelangrijk detail misschien. We hebben een aantal wijzigingen gehad in het tijdschema. Dat had ten eerste te maken met Lunar Orbit Insertion. Lunar Orbit Insertion is doorgegaan. En dan moet ik weer even op mijn pagina kijken. Gisteren doorgegaan in de loop van de namiddag. En als dat dan uitgevoerd is, het was een burn van ongeveer 408 seconden, dat dus de motor ontstoken geweest is. Een motor die werkt op vloeibaar methaan en vloeibaar zuurstof. Wel, dan wordt er na zo'n manoeuvre altijd gekeken hoe het zit. En men bleek in een iets andere baan te zitten blijkbaar dan dat men gedacht had. En daardoor zou men de landing een beetje vroeger hebben. Zou de landing in plaats van 23:49 onze tijd om 23:30, dus laten we maar zeggen een 20 minuten vroeger hebben plaatsgevonden. Dan bleek dat men in een of andere reden een baanaanpassing gedaan heeft, waardoor we plots nog een uur vroeger de landing zouden gaan inzetten. Om dan plots te horen te krijgen dat men een extra rondje rond de maan ging doen, waardoor de landing niet om 22:24 zou gebeuren, maar om 0:24. Wat de redenen waren van de eerste afwijkende tijdstippen is niet geheel duidelijk. Het is mij op dit moment ook niet duidelijk of dat men op een gegeven moment de Descent Orbit Insertion heeft uitgevoerd. Normaal gezien zou men in een baan gezeten hebben op een ongeveer 100 kilometer hoogte. De Descent Orbit Insertion zou ons naar 10 kilometer brengen, maar blijkbaar heeft men een aanpassing gedaan zodat het naar 200 kilometer ging, om dan zo verder af te dalen naar de 10 kilometer. Dus als ik het goed begrepen heb, is de DOI, Descent Orbit Insertion, niet gebeurd. Heeft men dat op een andere manier gedaan. De reden van het 2 uur uitstellen, dus het extra rondje dat men gedaan heeft, is eigenlijk belangrijker. Dat, zoals sommige mensen al vermoeden, was inderdaad omdat er een probleem was. Er is een bepaald instrument van de lander nodig tijdens de afdaling, dat is de Langer Range Finder, en dat blijkt niet te werken. Dat is nogal ambetant. Gelukkig zijn er ook een aantal NASA-experimenten of instrumenten aan boord. En de informatie van een van die instrumenten, dat is het NDL, of het Navigation Doppler Lidar for Precise Velocity and Ranging Sensing,
Die gegevens worden nu gebruikt om de landing te gaan uitvoeren. Men is dus zeer snel op een ander scenario moeten gaan overspringen, andere informatie gaan gebruiken voor de afdaling. Voorlopig lijkt alles goed te gaan. Er zijn nog geen andere klanken geweest, zal ik maar zeggen, of updates geweest dat het helemaal niet fout loopt. En we kijken in elk geval, ja, u kijkt daar, of u ziet daar nu beelden, laten we maar zeggen, tijdens de voorbereidingen op de lancering. Dus u ziet de lander zelf, of de mensen die erbij betrokken zijn, in een van de clean rooms ongetwijfeld staan. Allerlei zaken die daar worden getoond. Maar wij wachten op 23 uur en 11 minuten, sorry, dus 0 uur en 11 minuten, ik heb het hier in UTC staan, dus 0 uur 11 minuten, dat binnen een tiental minuten. Dan heeft een belangrijk moment plaats, want dan is de Powered Descent Initiation gaat dan van start en dan gaat dus de motor ervoor zorgen, gaat continu blijven branden om ervoor te zorgen dat we richting oppervlak gaan na een tiental minuten. Wordt dan gekeken naar de landingssite. Er gaat er gekeken worden wat men dan in het Engels noemt Hazard Detection Avoidance. Men gaat dus kijken of er bepaalde rotsblokken bijvoorbeeld liggen en hoe dat men die kan gaan ontwijken. En dan gaat men verder met vertical en terminal descent, waarbij we dan uiteindelijk op het maanoppervlak moeten terechtkomen. Ondertussen zijn er twee andere dingen aan de gang, of een ander belangrijk ding aan de gang, dat is de Terrain Relative Navigation. Dat is terwijl dat dus we langzaam maar zeker dichter bij het oppervlak komen. We zijn op weg naar die 10 kilometer hoogte. Wordt er eigenlijk gekeken dat het traject dat men volgt inderdaad overeenkomt met het vooropgestelde traject. En dat maakt men dus foto's die men gaat vergelijken met kaarten die men aan boord heeft. Minutes away from starting our descent down to the lunar surface. So for me, so many successes with this mission already. So just a lot of excitement. I'm loving that. We zijn in elk geval al een heel pak verder geraakt dan de vorige Amerikaanse poging. En even kijken, dus u ziet boven de aftelklok die dan zegt dat we nog op een 20 minuten van de landing zijn. Ze hebben ook die is eerder op NASA TV al getoond, een hele speciale visualisatie van hetgeen komen gaat. Dat hebben ze ondertussen denk ik nog niet getoond tijdens onze livestream, dus we gaan daar nog heel even op moeten wachten. Wat ik wou zeggen, ja, dus deze landing, deze sonde, maakt deel uit van NASA's CLPS-programma, het Commercial Lunar Payload Services programma, waarbij NASA dus gewoon landers bestelt, van kijk, jullie bouwen een lander en wij gebruiken dat als een soort taxirit naar het maanoppervlak en wij nemen een aantal instrumenten mee en jullie moeten dat daar dan maar op plaatsen. En ze hebben zo een aantal landers uitgekozen. De eerste was de Peregrine van Astrobotic. Die is gelanceerd geweest met de allereerste Vulcan-raket. Die hebben we ook een livestream rondgehouden. Die lancering liep perfect, maar dan liep het allemaal fout. Eigenlijk is een van de brandstoftanks gescheurd en waardoor op langere termijn een landing op de maan totaal onmogelijk bleek. En men dus de sonde voor alle veiligheid maar gewoon uiteindelijk in de dampkring van de aarde heeft gestuurd om die te laten verbranden. Zodat men dus tussen de aarde en de maan geen onnodig ruimteafval zou creëren. Tussendoor hebben we wel een landing gehad, maar dan van een Japanse sonde, de SLIM, die is vorig jaar gelanceerd. Die is goed neergekomen, die is geland op het oppervlak. Maar tijdens de afdaling, dat ding had 2 landingsmotoren en de uitlaat van een van de motoren is er gewoon afgevallen. Dat had zo wel zijn invloed, het ding is dus inderdaad zacht geland en is dan zoals gepland
op zijn zijkant gevallen. Maar omdat er één uitlaat was weggevallen, had het ding niet alleen een verticale snelheid, dus richting oppervlak, maar ook nog een kleine horizontale snelheidscomponent. En dat heeft ervoor gezorgd dat op het moment dat de lander zich neerlegde, dat hij eigenlijk verder gerold is tot hij ondersteboven stond. Dat bleek op zich geen probleem te zijn. De sonde werkte perfect, de lander werkte perfect. Maar het zonnepaneel stond verkeerd gericht en men heeft moeten wachten tot de lokale namiddag eer dat er voldoende zon op het zonnepaneel scheen en heeft er nog waarnemingen kunnen doen. En de sonde is een... De sonde kan dus een succes verklaard worden. Altitude 10 kilometers, downrange 1100 kilometers. TIG being time of ignition, so we're inside of 5 minutes. TIG minus 5 minute dead pins. Dus we zitten op een vijftal minuten van PDI Powered Descent Initiation, zoals u daarnet gehoord heeft. Slow the lateral velocity such that Nova-C can pitch over for further operations. And while we were in that interview, we did hear that the main engine gimbal checkout was completed. So now we're focused on the operations with Nova Control. For folks at home, we are listening in to the live channel there. That's right. A lot's happening in Nova Control. We're going to be hearing these. Dus heeft de misschien tijdens de Engelse uitleg ook het woordje pitch over gehoord. Het is zo dat bij wijze van spreken de lander nog beweegt met de motor vooruit. En de pitch-over komt hij dus volledig verticaal te staan met de motor naar beneden. De motor is nog vooruit gericht, omdat er nog een heleboel snelheid moet eruit gehaald worden, veel van de horizontale snelheid, en ook omdat we nog naar de landingssite aan het vliegen is. En dus over een paar minuten zitten we eigenlijk zo goed als boven dat landingsgebied. Gaat de lander dus zich verticaal plaatsen met de motor naar beneden, krijgen die Power Descent Initiation. En als die Power Descent Initiation is afgelopen, en dan gaat men volledig verticaal naar beneden. Ik lees ondertussen dat alles hier luid en duidelijk doorkomt. Daar ben ik heel blij om, want bij de algemene repetitie van deze livestream hadden we heel wat problemen. Maar dat lijkt nu allemaal toch veel beter te gaan. Daar ben ik ook al heel blij om. They're monitoring every step and all the data coming from Nova-C ahead of PDI, which is scheduled just a little bit after 5:11 p.m. Central Time. Exactly what are these folks looking at, Josh? Well, right now everyone's looking at their assigned screens, and all of them are tailor-made. Generally, there's a few who are looking at the same type of screen, but they're tailor-made. Dus zijn nu aan het uitleggen dat er bij die mensen allemaal op de schermen staat. We hebben een week geleden daar ergens een detailje van gezien gehad van een van de schermen of van de informatie die er eventueel op krijgt. Maar dat is duidelijk voor de specialisten. Daar was wat mij betreft niet veel uit op te maken. Ja, een beetje algemeen in dingen wel natuurlijk. Maar het detail wat er dan goed loopt en wat er niet goed loopt, dat is voor de kenners, maar die zitten daar in die cirkel. Ik vond wel, voor zover dat de visualisatie die ze daar straks hebben laten zien en die nog altijd niet getoond hebben, die visualisatie van de Japanners bijvoorbeeld, die vond ik wel heel mooi. Dat kon je heel mooi het gebruik van de stuurraketjes zien, de werking van de landingsmotoren, stamp en al dat soort van zaken was heel duidelijk te volgen. Dat was in de visualisatie die wij gezien hebben een pak minder. The spacecraft's descent. A lot's going to happen after that 10 minutes, Josh. This is a single continuous burn. After that, we're going to see a lot of events in rapid succession. Pitch over, vertical, and terminal descent.
And we just heard another call out from the prop console saying that feed line prep is complete. What that means is Nova Sea's propulsion system, that mixture of liquid methane and liquid oxygen, that feed line is prepped, getting ready to go. Dus zoals we daarnet gezegd hebben, dus het moment van Power Descent Initiation is op komst. Daarmee moet de motor ontstoken worden. En wat daarnet gezegd is door de vluchtleiding, dat goed is afgerond, dat is eigenlijk de conditionering van het systeem. Het temperatuur brengen van de leidingen en de motor en zodanig dat heel dat ding zonder problemen zou moeten werken. Dus de voorbereiding op het starten van de motor. Het is de eerste keer dat zo'n Metalox motor, zoals men dat noemt, want deze werkt dus op vloeibaar methaan en vloeibare zuurstof, dat die gebruikt wordt voor een maanlanding. Heel vaak zijn dat gewoon hypergolische brandstoffen, wat wil zeggen dat als de beide bij elkaar komen in de verbrandingskamer, zij spontaan ontbranden. There we heard main stage ignition. That's coming from our prop console, Rob Orville. GNC call on good control. Thrust awake 1.5. Er komen voorlopig alleen maar goede berichten van de verschillende mensen daar. Call-outs in between our prop console and our flight manager Scott Tamblin, calling it as the data is feeding into the lander, which means we are continuing to have good communications. The lander is sending that back to flight controllers in Nova Control. Gary, something we goede communicatie is inderdaad belangrijk, dat begrijpt u wel. En dat was in de beginfase, kort na de lancering. Als men dus op weg was naar de maan, heeft men daar wel wat problemen mee gehad. En een van de dingen die tijdens de tocht naar de maan zouden gebeuren, dat was bijvoorbeeld het testen van de motor, is daardoor enige tijd uitgesteld geweest. Maar men heeft dat dan wel degelijk allemaal onder controle gekregen. De motor is getest, men heeft geen 3, maar 2 correcties uitgevoerd om dus de baan of de trajectrichting maan zo ideaal mogelijk te krijgen. Ja, hetgeen dat men nu aan het vertellen is wel degelijk heel belangrijk. En u begrijpt dat, terwijl men brandstof verbruikt, de lander dus ook minder begint te wegen. Met andere woorden, de stuwkracht, zal ik maar zeggen, die men gebruikt om te vertragen, moet ook kleiner worden. Want als men die kracht blijft volgen en de lander begint lichter en lichter te wegen, dan gaat men als effect hebben dat het hele ding gewoonweg de ruimte terug invliegt, in plaats van verder naar beneden te zakken. We zien daar nu een simulatie van die Power Descent Initiation. Tim Crane calling about 500 kilometers, but stating that his information might be just a bit stale. With the 1,000 psi in the helium tank. It's part of the reason we're showing this animation, Josh. Of course, this is not telemetry driven. We're just showing you exactly what's happening. As we hear the calls, this information is relayed through the audio loops. Not enough bandwidth to do a live stream of this, so we're relying on the data that's being fed from Nova Sea to Nova Control. Dus ook heel duidelijk dat dit een simulatie is en niet gebaseerd is op de gegevens van de sonde zelf, zoals we heel vaak in bij andere landingen te zien hebben gekregen. Simulation in the large screen just to give you an idea of what's happening over these critical approximate 10-11 minutes of PDI, powered descent initiation, trying to slow Nova Sea down, bring that acceleration down to about 1,800 meters per second. And there's some follow-on steps after that, Gary. It involves pitching over the lander using that gimbaled engine. We heard the maneuver to burn attitude followed by main engine gimbal checkout. So they'll use that gimbal to pitch the lander over and start zou dus begonnen moeten zijn. Er moet ongeveer een tiental It may add a little bit of time, but we are intended to land right around 17:24. That's 5:24 p.m. Central Time. But know that there is some give and take. We're also expecting, plan for, and train for a little bit of loss of communication during this process. Moet nog een tijdje duren. And that communication is absolutely important. And part of the reason, and we've been stressing this, Josh, is the autonomous operations of Nova Sea. Part of that is after it performs that pitch over maneuver. 400 seconds to go and braking 1, good control.
En je ziet ook in de animatie dat de lander niet mooi verticaal staat. All right, that was the call that we were waiting for. That was our major problem we've been working on in this dynamic situation, is getting those images processed from the HRN camera, TRN camera, which in this case, a dynamic situation, we had to improvise a little bit and reach into those 2 laser beams from NDL, figure out a patch while we were in lunar orbit, just about 2 hours, and it sounds like we are getting good readings from those images. Absolutely remarkable feat. We also happened here, I think, was 400 seconds remaining. That was coming from... Dus men bevestigt hier dat met de problemen die men eerder gehad heeft met de instrumenten van de lander, dat men wel degelijk goede beelden binnenkrijgt voor het Terrain Relative Navigation instrument of procedure, hoe moet je dat zeggen, algoritme, om dus ervoor te zorgen dat ze op dat traject blijven. To use that hazard relative navigation, a critical tool in order to land on the moon, to make those decisions, right? There's no human eyes, human elements deciding, okay, I see the hazard. Wat die terrain relative navigation en de hazard relative navigation en de, wat dat ze soms ook noemen, de hazard detection avoidance, dat gebeurt dus allemaal automatisch. Het traject volgen en zien wat er gevaarlijke dingen zijn of niet op de landingsplaats. Dat zijn van die zaken, als je terugdenkt aan Apollo 11, die door Armstrong en Aldrin werden uitgevoerd. Het was de mens zelf die daar de beslissingen namen. Denk aan Armstrong, die besliste van manueel over te nemen, omdat hij grote rotsblokken zag op de plaats waar dat ze zouden moesten gaan landen. En dus die ontweken heeft om dan ergens anders te landen. Armstrong is er niet meer. Er zit ook niemand aan boord van deze maanlander. Dus dat zijn zaken die allemaal dus automatisch gebeuren. Critical maneuvers. Committed thrust till 90%. 90% thrust. We'll hear those call-outs periodically. We started at full thrust, 90%, still throttling. And good performance on that engine. De motor werkt nog perfect en hij is ondertussen dus van de volle stuwkracht al gezakt naar de 90% stuwkracht. Omwille van het feit dat door het gebruik van brandstof die lander zelf ook een stuk lichter begint te wegen. Reaction control system. Those are the small spurts that you see at the top of the lander in the animation that control the vehicle's attitude. So for things like landing on the moon, you really want to land at the right attitude. That way your antennas are facing back, direct line of sight to Earth, and you can get that ultimate confirmation once you do suspect that you have landed on the moon. Ik begrijp niet waarom dat ze de visualisatie die ze hadden voorbereid niet gebruiken. Dat we hier gewoon beelden krijgen van de controlekamer. We are expecting some sort of delay. I was talking to the mission directors about how quickly we naderen wel in elk geval. Het gaat nog allemaal goed, nog een goede 5 minuten. Men heeft ook gezegd dat op het moment dat de landing is uitgevoerd, dat het tot 15 seconden kan duren eer dat we de bevestiging binnenkrijgen dat men effectief zacht geland is op de maan. While we work to acquire that signal, because as you mentioned, the lander is going to a general area. 9 kilometers altitude. 9 kilometers altitude call from Tim Crane. The lander is going into a general area that we say, this is the general area we want you to fly to. It's using that hazard relative navigation to make better decisions about this is an area with the least amount of slope. 9 kilometer, waarbij men ook nog eens een keer die hazard detection of de hazard relative navigation uitlegt. 3 minutes call. Just to wrap that up, when the lander is making those decisions, Gary, it's also very difficult to track. We've been very fortunate thus far tracking communications to this point. To wrap that up, Josh, 3 minutes, that brings us to just shy of 5:22 p.m. Central Time. We should hear that the power descent initiation burn is complete
Then we'll begin the next series of maneuvers to get us towards vertical and terminal descent. It starts with pitch over. And just looking at our notes here, we did go into this burn expecting pitch over at 5:21 and 57 seconds. So good call out on the timing of that maneuver. It's important to remember PDI starts an engine burn that does not stop until landing. So this is a throttleable liquid methane, liquid oxygen engine. We lit the engine at PDI, and while we are changing into a pitch over, vertical descent, and terminal descent and that landing, that is a throttle down to the lunar surface. And when we do get out of PDI, if we hear that call of PDI complete, good burn, everything after that is going to happen in very quick succession, Gary. The time it takes to go from pitch over to landing, or what we Het begint stilaan spannend te worden, want we naderen het einde van die Power Descent Initiation. There is some wiggle room. 3 minutes to touchdown call from the mission director. Waar we dan landing that sets us a little after 5:23 p.m. Central Time. Right, our notes going into this burn. Waar we dan dus de sonde gaan verticaal zetten en dat men dan dus naar beneden begint af te dalen. Still processing DPAS, terrain relative navigation measurements. Excellent call out. That solution that flight controllers were working so hard on to make sure HRN was working, pulling on extra resources that weren't originally planned for from those 2 laser beams from NDL. It appears and sounds like that solution is working, and the people working to patch that software were certainly under pressure. The clock was ticking as we went into that extra lunar orbit. Men heeft het dus nog eens over die problemen die ervoor gezorgd hebben dat uiteindelijk we nog, dat ze nog een extra rondje hebben gemaakt. Problemen die men dus uiteindelijk vrij snel heeft opgelost. Of dat hopen we toch dat zij die hebben opgelost. Maar alle tekenen wijzen erop dat ze volgens schema naar beneden aan het gaan zijn. Ik heb dus daar nog 2 minuten. Standing by to see if we can get an altitude reading from Fido here. That's Flight Dynamics Officer Sean Stewart on Blue Team. Dus we zouden nu informatie stilaan moeten gaan horen van de vluchtleiding. Het blijft plots wel stil. Confirm that looked like a pitch over gimbal. Oké, dus als ik het goed begrepen heb, is er de confirmatie van de pitch over. Dat betekent dat we op een goede minuut nu inderdaad op het oppervlak moeten staan. U krijgt daar weer een simulatie. Nog 1 kilometer hoogte. Call out from NDL that is coming from flight management. This is a system right now. NDL was not intended to be the primary landing system on this. Instead, we're using 2 laser beams from NDL and feeding that into that hazard detection and avoidance system that you see on your screen right now, with the lander making autonomous decisions about where it wants to land. That is generally less than 1 minute remaining. Minder dan een minuut. Less than 1 minute remaining for touchdown. Men blijft er gewoon simulaties tonen bij de vertical and terminal descent. Inderdaad, een heel belangrijk dingetje is dat men op een tientallen meters hoogte de Eagle Cam gaat uitgooien. En die Eagle Cam die moet foto's maken van de nederdalende lander. Als dat lukt, dan zouden dat wel vrij leuke en spectaculaire beelden kunnen zijn. Spectaculairder dan deze animatie, deze simulatie. And we're tracking here in the broadcast booth. The clock has reached the expected. May take a minute for comms to reestablish standby. There it is, mission director beating us to it. We've reached the expected time of landing, but now is the process of waiting for comms, and we are in standby mode as you heard from the mission. Het zou dus effectief moeten gebeurd zijn en ze wachten op een communicatiesignaal. Zoals gezegd, dat kan enkele seconden duren.
Het mag niet te lang duren. Dat is meestal geen goed teken. Er is ook niet veel informatie geroepen over snelheden en hoogtes. Dat kan misschien een beetje te maken hebben met het feit dat men een aantal zaken heeft moeten aanpassen, dat men de procedure van landen heeft moeten aanpassen. Carrier lock call, Gary, we expect that to come from GroundNet or COM, that conversation possibly not happening on our public channel that we have access to. We're just standing by to hear that come through the channels as we approach. Intuitive Machines heeft een aantal overeenkomsten afgesloten met organisaties die schotelantennes ter beschikking hebben om ervoor te zorgen dat ze een soort van tegenhanger hebben of een soort van tegenhanger heeft van het Deep Space netwerk van NASA, dat men dus zijn eigen antennetijd, daar komt het eigenlijk een beetje op neer, denk ik, antennetijd huurt om hun zonde 24 uur op 24, 7 dagen op 7 dagen kan volgen, in zoverre het toelaat natuurlijk, want als dat ding achter de maan zit, dan heb je een hele tijd geen contact. Het blijft wachten. And we're standing by, Gary. We're standing by just as we approach 5:26 p.m. Central Standard Time. Given those mission directors' notes of the flexibility between what we were tracking, what we were given was just about 5:24. All stations, this is MD. Please look back through your logs and confirm the last information you had, and we'll determine this is a comm outage. And that's the mission director, Gary. These are our notes here of what we believed. We talked about the comm outages with the lander making autonomous decisions. This is the process of going through the last bit of data that came into Nova Control and working to verify, okay, this is the last bit of data. Where was the lander possibly going? How do we look for it and establish those communications? Nova C uses 4 antennas placed at the top of the lander that are designed to capture these communications, but we did expect this. We talked about it, that this is a communications challenge in it of itself, and right now we're standing by to hear that communications call out. Het blijft wachten op de communicatie. Als ik dat van daarnet allemaal samen zou vatten. When the clock reads 0 for Nova C landing on the moon. Ik zie ook nergens applaus of iets dergelijks, dat hebben we niet gezien. Meestal is dat het teken dat men inderdaad wel iets heeft binnen, maar het is daar ineens, we zitten daar gewoon wat naar elkaar te kijken, heb ik de indruk. And we just checked with our team here in the broadcast booth, decided to let's stay on this. All the chatter we are not hearing on this public channel, Gary, all things indicate that we are working to solve a possible communications challenge in this moment. So we're going to continue to stand by. Ze noemen het een communication challenge, een uitdaging zal het inderdaad wel zijn. Go for prime. Yeah, I guess you polled the room looking for states, and we're going to go ahead and cycle the ground transmitter on Goonhilly and do some RF sweeps. Is that your plan? That's correct. Roger, copy. Goonhilly is, als ik me niet vergis, een antenne in Engeland. In our notes, Gary, is that if we encounter a communications challenge, we mentioned how difficult it is to land on the moon and continually have those communications. What you just heard there is folks talking about using the Goonhilly Earth Station Limited dish in the UK to do a sweep looking for that signal. We mentioned that autonomous process of the lander reassigning itself somewhere that it believes is safe. Going into it, we heard that the HRN camera was functioning and able to make those decisions after what was a 2-hour orbit of problem solving with Intuitive Machines' TRN and
HRN cameras, the laser rangefinders assigned to those are the ones. Dus samengevat weten we dat ze problemen gehad hebben met hun instrumenten die belangrijk waren voor de afdaling, voor de bepaling van de landingssite en om het er veilig te landen. Men heeft dat opgelost door gebruik te maken van informatie afkomstig van een van de NASA-instrumenten aan boord. We spent about 2 hours in orbit to solve that problem. We got good readings on the way down. And right now we are working to confirm. Er werd nogmaals net gezegd dat men de oplossing die men dan in zeer korte tijd heeft uitgewerkt, dat men daar wel degelijk goede informatie van binnengekregen heeft. Dat dus goed heeft gewerkt en dat alles goed naar de landing zelf of de afdaling goed gegaan is. Dat alle stappen zoals de de Power Descent Initiation, de pitchover, de Vertical Descent, dat het allemaal goed leek te gaan. Dat we een landing min of meer op tijd hadden. Maar dat de communicatie er niet meer is. Pitch and yaw control throughout, but I did see a little bit of a roll excursion. Could it be that we landed off angle and roll in the final phase? So I do see we had up to an 8-degree excursion. We're about to begin the roll maneuver, which is about terminal phase. The terminal phase, which is a large roll maneuver to get to landing attitude. That's the last data point I have. But up until that point, we were really solid. Right. So terminal phase begins at 30 meters. Or post HDA. Post HDA. Post HDA. 400 meters. Very good. And that's a great conversation confirming. Let's take ground network. Good for box scan. Make that go. Yeah, that was good confirmation of the process that we were very familiar with, talking about the attitude of the lander, making sure that those antennas are within direct line of sight with Earth stations, ground stations on Earth, excuse me. Het gaat dus over het feit dat we're also updating our pointing vector with our dishes to make sure that they're tuned in on our final landing site. Dat de antennes goed gericht waren of niet. This one particularly is in the UK that's tracking us, and it's important to note, Gary, that we have an entire network dedicated to working these communications. Daar werd iets gezegd van een afwijking van een 8 graden. Most powerful dish out of all of them is about a 64-meter dish in Australia. That time to search with that opportunity with the largest, most powerful dish, we're looking at about 12 to 13 hours after our estimated touchdown. So this is a process that we could be looking and searching for the lander's signal for confirmation for quite some time, but we're going to continue to listen in and stand by as our flight controllers are working with the ground station in the United Kingdom to work this issue, work this problem. It's another challenge, very similarly to the challenge solved just to make it this far. Science of life, we have a return signal we're tracking. Ik zie hier ook een bericht binnenkomen van radioamateurs uit Nederland, die in Duitsland, die een antenne gebruiken om de signalen ook op te vangen. En zij zeggen dat ze een zeer zwak, maar duidelijk zichtbaar signaal ontvangen. We have an onboard fault detection system for our communications that after 15 minutes with lack of communication will power cycle the radios, and then after that for another 15 minutes it will then switch antenna pairs. So we have some time here to evaluate. We do have signal that we're tracking, so we'll see what happens. Hij zegt hier inderdaad dat ze wel degelijk een signaal lijken binnen te krijgen.
Nova C-class lunar lander named Odysseus. The process he's mentioning, Gary, is very similar to the one that we were preparing ourselves for at AOS, to where the lander has systems in place to recycle its antennas, to switch antenna pairs, and it was very similar to what we thought we were going to need to do after acquisition of signal. When we separated from the second stage of the launch vehicle, if we made it to a certain point, the lander was autonomously programmed to start taking matters into its own hands, and that was the information that our mission director, Dr. We're not dead yet. We're also not dead yet. Als ik het een beetje goed begrepen heb, zo'n 15 minuten na de landing de sonde zelf een aantal resets doen of iets dergelijks. Maar we zullen maar gewoon even wachten. To confirm the status of a landing. So we could be here and we'll stand by and monitor as Nova Controls continues to work this issue. Het goede nieuws is dus dat het ding blijkbaar niet dood is, maar dat het nog een half uur kan duren eer dat we meer duidelijkheid hebben. It's faint, but it's there. So stand by, folks. We'll see what's happening here. Dus de high-gain antenne is meestal een gerichte antenne waar met grote datasnelheden informatie kan doorgestuurd worden. En dat men daar dus een signaal aan ontvangt, zij eerder zwak, dat het zou kunnen wijzen op het feit dat die niet helemaal perfect gericht is. Zo zou ik dat dan toch interpreteren. Wat dus op zich een goed teken is. Hè. Dat betekent als men inderdaad een signaal binnenkrijgt dat het ding niet dood is, dat de landing min of meer lijkt gelukt te zijn. Maar natuurlijk, ja. Men ziet dit niet echt als een bevestiging blijkbaar. En daar zit niet veel volk rond te lopen. Ik weet niet in hoeverre dat na 15 minuten bijvoorbeeld de sonde eigenlijk op zoek gaat naar de aarde om die antenne wat beter te kunnen richten. Dat zou ook een mogelijkheid zijn. This is Mission Director on IM-1. We're evaluating how we can refine that signal and dial in the pointing for our dishes. What we can confirm, without a doubt, is our equipment is on the surface of the moon, and we are transmitting. So, congratulations, IM team. We'll see how much more we can get from that. Oké. U hoort in elk geval het applaus. Ze hebben bevestigd eigenlijk dat het tuig op de maan staat, dat ze signaal binnenkrijgen. Nog een kleine toespraak. Here in the mission control. What an outstanding effort. I know this was a nail biter, but we are on the surface and we are transmitting. And welcome to the moon. Houston, Odysseus has found his new home. Odysseus has found his new home. Hij staat op de maan. Het wordt hier nu op dit moment duidelijk beschouwd als geslaagde landing. Met die opmerking blijkbaar dat het signaal toch wel niet helemaal is zoals men het verwacht had. We gaan gewoon nog heel even mee blijven wachten of we binnen dit en een 5-tal minuten nog meer informatie binnenkrijgen. Het feit dat we deze twee heren nu in beeld krijgen, ga ik ervan uit dat zij daar stilaan gaan afronden. We zullen nog heel even wachten. Absolute confirmation that there was a signal, and then that was when they took the moment to celebrate. We saw that it wasn't het feit komt er eigenlijk op neer, het feit dat ze inderdaad een signaal binnenkrijgen, ook al is dat blijkbaar nog niet helemaal zoals het moet horen.
Maar ze krijgen een signaal binnen en men wil eigenlijk zoveel zeggen als dat het ding inderdaad zacht geland is en dat het werkt. Maar er moet uiteraard veel meer gebeuren om dat ding dan nog zinnige dingen te laten doen. Die informatie moet binnenkomen, moet commando's naar ginder kunnen sturen. Ik denk dat er nog wel veel werk zal zijn. Dat we sowieso gaan moeten wachten, wat voor ons betreft, na een nachtje slapen, om te kijken wat de verdere berichtgeving is hieromtrent. Als ik het goed begrepen heb, ook hebben we een 7-tal dagen tijd vooraleer dat de nacht intreedt daar op de landingsplaats. Maar wat ook belangrijk is om te zeggen, terwijl de grote baas van de NASA zijn woordje placeert, maar dat zullen ook wel maar wat algemeenheden zijn, dat is dat we ook dicht bij de Zuidpool zijn geland. Dus het record van Slim is bij deze al meteen verbeterd. Alhoewel ik de indruk heb dat men met Slim al veel sneller informatie binnenkreeg. Dat men daar direct door had dat er geen energie kwam aan de zonnepanelen, dat men het op batterij moest doen. Dat men ook daar zo snel mogelijk besleefd heeft om alle opgeslagen gegevens zo snel mogelijk naar de aarde te sturen. Om dan, naarmate de zon beter en beter kwam te staan, om de zonde dan terug op te starten. We zullen zien de volgende dagen wat het ding hier doet. We gaan nog heel even wachten. Tot hier de grote baas van de NASA is uitgesproken, maar ik denk niet dat er dan verder nog veel informatie gaat komen. Ik ben ook blij in elk geval dat aan onze zijde hier alles goed gegaan is aan de opmerkingen in de chat. Denk ik voor zover ik dat ik daar even vlug doorkijk. Heb ik toch geen opmerkingen over dingen die niet helemaal liepen zoals ze moesten lopen. Dus daar ben ik al zeer tevreden over. Dat aan onze kant in elk geval alles goed gegaan is. Dat wij ook onze stream goed hebben kunnen landen, maar dat ons signaal duidelijk beter was dan het signaal dat van de Nova C van Odysseus is gekomen. Ze kunnen in elk geval, Intuitive Machines kan in elk geval opeisen dat zij dus de eerste zijn die een zachte landing hebben uitgevoerd, een geslaagde zachte landingen hebben uitgevoerd op de maan in het kader van het CLPS-programma, in het kader van het Commercial Lunar Payload Services. Maar, nogmaals, het is geen 100% op dit moment. Ze moeten inderdaad de volgende uren, zullen we maar zeggen, aantonen dat ze inderdaad betere communicatie krijgen met de sonde. En dat gaat dus in twee richtingen. Dat de sonde met hun kan praten, met de vluchtleiding. En dat de vluchtleiding kan praten met de sonde. Want dan kan men eerst echt de verschillende instrumenten, zowel de van de NASA als de commerciële dingen, in zoverre dat het daar nodig is, gegevens kunnen doorsturen, dat die een ding kunnen doen. Zo, NASA gaat ermee stoppen. Dat betekent dat ik mijzelf nog eens heel even in beeld zet. Omdat ik ook, het is van thuis uit gebeurd, dus ik heb mijn eigen regie moeten doen, wat hier af en toe een beetje zoeken was, maar daar denk ik dat u daar niet al te veel last van gehad heeft. Ik moet ook nog een aantal van mijn collega's sowieso bedanken bij de voorbereidingen op deze stream, voor het nakijken van de testopnames en dat soort van zaken. Maar het is hier ook aan onze kant, zoals gezegd, tot een goed einde gekomen. En dan rest er mij nog maar één ding. En dat is afscheid van u nemen. U nog een deugdoende nacht toe te wensen. Ik zou zeggen, slaap zacht. En maak er morgen nog een mooie werkdag voor diegenen die moeten gaan werken, zoals wij op de Sterrenwacht. En allemaal bedankt om te kijken. En hopelijk zien we elkaar weer bij een volgende keer. Dag.